Filmen dat er nog steeds net een knappe klein onder dan, hè? Het komt mooi tegen de achter. Ja, Ja, maar die... Ik kan wel even achteruit Dirk. Ah, ik ken zelf ook wel aan. Ja. Ja, dan komt het de kade eruit. Ja, maar die... Anders laat ik je zo mijn baak kennen, man. Ja. Neem maar bij hem, kijk. Zit er al? Ja. Hey. Maar ik kan net zien hoe het maar de takken komt. Zit er al straat? Ja. Hoe heen zit er? Ja, nou. Zit op straat. Moet kijken wat bij het moment. Nou, deze kant. Waar zit hij dan? Weet je hem heen? Nee, uit huis dan. Uit huis. Ja. Ja. Herman, zet hem maar eerst op elkaar. Neem een fiets. Ja, neem hem niet naar je fiets. Dat is heel hard. Fiets omheen. Fiets omheen. Geert Vlassen. Mooi, hè? Rust mee wat naar voren drukken, die staan maar. Verdekt. Ja? Dan ga je eruit zitten met de bike. Oké, zeker. Was er me nou eerst bij wat Ja, hè? Oh, dat is maar een bijsje. Ja. Oh, nee, wel. Ja. Allemaal. Oh, Ken. Hè? Nee. Nee, ik had hier iets, deze piep is hier gewoon hier. Als hier een meter iets hebt, dan valt er net om. Hè? Nee, dat komt er net op dat af. Maar dat is eigenlijk nou. Ja, hij moet ook wat steun op die takken. Ja. Ja. Maar we hebben nog een stukje aan een heren, aan bleger aanzagen. Oh, ja. Ja, ik wil nog een keer.
Nou, de BM. Hè? Hoe zit het daar? We hebben dus de BM gekocht, toen wij in Reduzum kwamen wonen. En toen hebben wij met de Bordeer een haan gekocht, ergens in Sumar. En toen gingen die mensen daar een Noordmanspaar staan. En dit is zo'n mooi lies BM'tje. Toen zeiden we, nou die willen we dan wel graag mee hebben voor in de tuin. Dus die hebben we gekocht. Hij had je krap al 15 jaar stond. En nou ja, toen zijn we nou mat er eigenlijk eruit vanwege het lucht in de kamer. Maar ja, het is eigenlijk zonde, want het is zo'n mooie BM. En toen hebben we blijken vregen of ze er een keer belang bij hier voor de dorpskrisBM. En dat weer vleent hier en doen, hier ze net neder, want toen hier ze al horen, maar ze hebben koud in de gaten. En toen kwamen ze dus, per maand verleden kwamen ze bij me, boem nog kwijt. Ik zei ja, dat heb ik zijn, dat willen we wel. En toen heb ik vergunning onvregen. En nu is het er hier. Hoe bedoel je? Hij nam een beetje tenermaatje. Ja. Ja, maar hij maakt er ook een beetje strak in. Ja, maar dan krijg je er nou wel een scoreke bij tussen, denk ik. Zit hij naar die zin? Dit is scheef nog, hè? Nou, dat trekt er nog een beetje de andere kant uit. Ja. Alle woorden en is dit mooi moment, hè? Ja, ja. Inderdaad. Zo. Oh, maar shit.